Personeelsleden van de Frieslandbank vieren het actie in Ljouwert. Het gaat om zo'n 400 werknemers die haar baan kwijtraken naar de oername, terug de Rabo. Om mensen die een legere functie krijgen. En om personeel van de Frieslandbank assurantie dat die een krijgt. Dat soort om een man als 80 gaan. De boeren- en natuurbeschermingsorganisaties moeten sneu nog net menen. Die oproep door biologen van de Universiteit in Grains die hier een onderzoek doen naar de skriers. Ze zijn benauwd dat had de meermachines sneu het land op gaan, tal van nesten en jonge skriers verlengd gaan. Grote financiële problemen bij de gemeente Heerenveen. De tekorten binnen Zagrut, het gaat om zo'n 30 miljoen, dat de gemeente onder het preventief tafersjoch van de provincie komt te staan. De gemeente schorst de nijbouw op het Molenplein. Daar zou een parkeergarage, winkels en appartementen komen. De gemeentelijke lesten gaan omheen. Er moet zo gauw mogelijk duidelijk eens komen hoe de toekomst van zwembad De Koepen in Boetenpost. Nevens de actiegroep die het beheer van het zwembad oernemen wil, wordt het vissen te lang voordat er een definitief besluit leidt. Het college is al positief voor de plannen van de actiegroep, maar de gemeente die moet de knoop nog heel diep terughakken. Joen en vannacht een buiken, maar meer is droeg. Het wordt een graad als alve en er zit een stevige wien. Morgen droeg, geregeld zinnen, 19 graden en de zuidwestenwind is matig ontkräftig.